bankoverval. Zeg wat? Dit is een bankoverval. Zeg wat? Dit is een bankoverval. Pas maar je doeken voordat ik je neerknal. Zeg wat? Dit is een bankoverval. Zeg wat? Dit is een bankoverval. Zeg wat? Dit is een bankoverval. Pas maar je doeken voordat ik je neerknal. Het is 6 uur 22 op een koude maandagmorgen. Mijn telefoon gaat af, maar hij ligt ergens verborgen. Hallo? Hey, ben je klaar? Ja. Kom naar beneden. Okay. Er is een kleine wijziging in de strategie. De plannen zijn veranderd, we doen het met z'n drieën. Ja, ik hoorde het al, Moze antwoord was nee. Hij is niet meer down met de OVC. Fuck die kankerflikken, ik wou hem toch al niet mee. Met zulke moederneukers ga ik nooit meer in zee. Zijn alle spullen klaar, is de auto gereed? Zijn er nog dingen die ik niet weet? Toerie, maak je geen zorgen, de spullen zijn opgeborgen. Alles is klaar, MG komt ze bezorgen. Zorgen kosten wat het kost, voor een appel voor de dorst. Na deze overval zijn we verlost. Ja, tijdens deze overval breekt de hel los. Elke held die zich verzet, slijkt totaal los. Wint er vast met duct tape, gooi hem in het bos. Toerie en Dado, ongekende chaos. We planken met de S8 op de snelweg. We zien MG op de afgesproken plek. Hij liep op ons af met een grote zwarte tas. Het team is nu compleet, dus tijd voor vol gas. 3 kogelvrije vesten, een parapet 13. 2 Smith & Wessons en 2 M16. Het doel is een kleine afgelegen bank op een onbekende plek in het oosten van het land. Nu was het moment dan aangebroken. Van binnen voel ik emoties koken. Oké, hou je zenuwen in bedwang, want straks is het oog omhoog, taand op taand. Zeg wat? Dit is een bankoverval. Zeg wat? Dit is een bankoverval. Zeg wat? Dit is een bankoverval. Pas maar je doeken voordat ik je neerknal. Zeg wat? Dit is een bankoverval. Zeg wat? Dit is een bankoverval. Zeg wat? Dit is een bankoverval. Pas maar je doeken voordat ik je neerknal. Vest aan, bivak op, M16 in mijn hand. Geen weg meer terug, we renden richting de bank. Oké, iedereen op de motherfucking grond. Handen op je rug en hou je fucking mond. Ik rende naar de kluis en ik hoorde gekrijs. Toerie, doe wat aan dat schreeuwende kankerwijf. Bitch, hou je bek! Raak niet in paniek, of wil je zo'n tettetje in je nek schiet? Ik sleurde de directeur naar de kluisdeur. Hij zag wit van kleur en ik rook een angstgeur. Terwijl Dado bezig was aan de achterkant, hield ik paranoia met M16 in bedwang. Geef me de 8-cijferige combinatie, speel geen spel, zei ik vol met frustratie. In mijn ooghoek zag ik iemand wegsluipen. Op dat moment was ik zweet aan het druipen. Toen de zakken vol zaten hoorde ik een schot. Ik hoorde Toerie zeggen: hij zat aan de knop. Dado pakt de tassen, het is code rood. Ik wil niet vastzitten, ga nog liever dood. Terwijl ik wegliep, deed ik mijn muts af. Shit, ik ben herkend. Er liep een man die me zag. Ik rende volle snelheid naar de S8. Dado trok zijn wapen en trok de aandacht. Ik loste 3 schoten op de ooggetuigen. Op dat moment hoorde ik loeiende geluiden. Ik trok mijn M16 en laadde hem door. 2 van de 5 auto's werden doorboord. Tussen mij en de S8 werd ik opgewacht. Toen werden 6 agenten door mijn kogels gekracht. Ik keek naar achter, Dado was geraakt. Hij lag met de kogelwond midden op straat. Ik kroop met mijn laatste kracht naar de overkant. Voor even dacht ik dat ik in de hel was beland. Dado stapte in, MG gaf plank gas. De missie was geslaagd en we waren ontsnapt. Ontsnapt, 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 ontsnapt. Ja, we kennen het nummer niet. Hallo? Hey man, doei. Hey, waar ben je? Wat is er gebeurd? Ik zit vast, man. Wat? We zijn verraden. Verraden? Hoe bedoel je verraden? Wie? Het was Mo. Hè? Huh? Nee, ik moet oppakken. Spreek je later. Toerie, wacht even. Zeg wat, motherfucker weet wat je zegt. Zeg wat, liquidaties worden opgezet. Zeg wat, zie de 67 op de weg. Ik ram je plat op het dek. Zet een loop in je weg. Zeg wat, motherfucker weet wat je zegt. Zeg wat, liquidaties worden opgezet. Zeg wat, zie de 67 op de weg. Ik ram je plat op het dek. Zet een loop in je weg. Sla mijn blote vuist op en bescheer een muur. Vraag het aan mezelf. Hoe lang kan dit nog duren? 23 uur vast, 1 uur buiten spelen. Ga kapot van binnen, maar fans die blijven mailen. Dames schieten van de hoofd van potentiële verklikkers. Malbandje en Nikos en de rest van die flikkers. Maar vraag zelf, doet aan mijn vriend, onthoud dit. Je kontje wordt getrekt en geklipt op een klik. Hier is Moza. Klaar? Ja. Oké.
Geluidstemper op en een korte trek aan de haan. Zwarte de handschoenen aan en ik ben klaar om te gaan. Ik trap de deur in en rende naar binnen, hoorde en gillen. Jullie hebben nu niks meer te willen. Binnen aangekomen troffen we drie motherfuckers aan. Heetje geeft naar zijn wapen, ik liep het slaan. Ik voel het sprong van zijn balkon, ik kom je halen. Maakt niet uit wat je doet, ik kom je halen. Binnen een seconde was daar over twee. Ik schakelde het laatste slachtoffer uit en nam de benen. Ik zat tussen mij en hem, behalve een paar meter. Ik los schoten als een gek in mijn zij voel ik steken. Ik zag hem hikkelen, tenslotte viel hij op straat. Hij keek me in mijn ogen voordat hij werd geraakt. Het is er, stap in, geen tijd te verliezen. Oké, trap het gas, zet. Zeg maar. Motherfucker weet wat je zegt. Zeg maar. Liquidaties worden opgezet. Zeg maar. Zie de 67 op de weg. Ik ram je plat op mijn dek. Zet een loop in je weg. Zeg maar. Motherfucker weet wat je zegt. Zeg maar. Liquidaties worden opgezet. Zeg maar. Zie de 67 op de weg. Ik ram je plat op mijn dek. Zet een loop in je weg. Hallo? Hey M. Toerie wordt verplaatst op de 14e. Zorg voor de spullen en maak haar. Fix de tickets. De spullen, de bak, een BMW 67 voor de ramkracht. Ik strak mijn Jugo's uit Düsseldorf. Harde mannen met een handen strak om de kolom, ze staan paraat. Is alles gecheckt voor deze dag? Zeker weten, oké, we zijn klaar. Hé, hey, daar is het justitielaasje. Dat is gassen. Oké, gassen. Glas op de vloer heb ik in mijn gezicht. Ik stap eruit met mijn loop strak op de chauffeur gericht. Twee schoten in de lucht. Uitstappen, gooi je handen in de lucht en geen grappen. Ik trap de chauffeur naar de deur, hey. Overmaken. Ondertussen loeien er sirenes door de straat. Ik zag Toeri, schoot zijn handen in een raf. Ik bestel een wapen in de kofferbak. Trap de chauffeur tegen de grond bij de bus. Ik begin te schieten, de hand lang is dekken mijn rug. Ik ging door mijn knieën voor precisere schoten. Ik schoot op de rand, kankerhard op de boog. Nu zijn we dan beland in een vuurgevecht. Toeri en de rest, we moeten weg. Deur dicht, plan gas. Ik moest wegkomen. Zij de handplannen tot we wegkomen. En trek hem open, ik kuit voet je voetganger. Ga nu naar links en let op de versmalde doorganger. Hey, pak hem bocht naar rechts, het loopt daar dood. Zet de auto in de straat waar ik heb gewoond. Volgens mij zijn ze weg. Bukken, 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 snel. Dolle, dolle, dolle. Dit is de politie! Ja. Ik open de deur en raak het vuur. We rennen met z'n allen, we wapen op de buurt. Tijd om op te splitsen, ik leg het uit, praat ik. Wie en iemand zegt dat voor die samen als je chance. We zijn nog niet geraakt, ik weet niet hoe. Pas schoten hier, dan rennen naar ons toe. Ik los het net de schoten op ze af. We rennen om de hoek, shit, de fles gaat laag. Toe van de kracht.